Dear passengers, very good evening, Captain from Flight Deck. My name is Van Aardig, and first of all, very welcome on board this 777-200 towards Incheon, Korea, South Korea. Also on behalf of my colleagues, due to the length of the flights, we're with 4 pilots today. First Officer Teunis, Second Officer Mr. Van der Wal, and our Second Officer Mrs. Oude Elving. And in cabin we have Senior Purser and Economy Class Purser Koker. Of course, the entire cabin staff. Welcome to you on board. We're a couple of minutes delayed, but it's rather busy also here at Cabin on board, but I expect to depart shortly. And then we have the taxi out. The departure runway will depart today in northerly direction, then make a right turn over the city of Amsterdam. And then continue our flight, which is planned to be 11 hours and 25 minutes. During the flight, we try not to disturb you, so you can catch some sleep. And I wish you a very pleasant flight. Hele goede avond vanuit de conflict grootmoeder. Mijn naam is Van Aardig en allereerst een hartelijk welkom aan boord deze 200. We Zuid-Korea Incheon en ook namens mijn collega's misschien de links van de vlucht voeren deze vlucht uit met 4 piloten, co-piloot de heer Teunissen en tweede officier de heer Van der Wal en mevrouw Oude Elving. Verder hebben we in de cabine de senior purser de heer Beurs en de economy class purser Koger en cabinebemanning heet u van harte welkom aan boord. We zijn een paar minuutjes vertraagd. Het is nogal druk op Schiphol en ik verwacht wel de achtergeplukt te kunnen worden en dan een taxi uit naar de Zwanenburgbaan. Vertrek in noordelijke richting, maak een rechte bocht over Amsterdam en dan draagt de vliegtijd gepland 11 uur en 25 minuten. Ik wens u een hele fijne vlucht, een heerlijke vlucht. Hoop ik dat u dat kunt slaan. Oké.